Buurtsuper Eerste Nijtjerk had haar een fysieke winkel sletten. De stijgende inkeerprijzen en minder winkelbezoekers maken het heel iets dreger om de winkel rendabel te houden. Wel zal de buurtsuper op een orenwijze actief blijven. Zwaringcontrole, de ballen van de bergbloot in de week. Op vrees hebben we gewoon de ballen erbij. Dus om toch het dorp, de meeste toch het dorp hier toch nog te krijgen voor de ballen, zeg maar. Ik merk wel dat er heel veel vraag voor is en de senioren vind ik het echt heel schande voor. Want die hebben nou wel echt een plakje kwijt. Orelilien begon Soeboer met zijn broer en zus aan haar droom om een buurtsuper te runnen. Het wie daarom ook een dreig besluit om erbij op te houden. Vooral omdat dit dorp blijft heel erg in mijn hart natuurlijk. Ik ben zelf een Nijtjerker. Je wordt zo lang mogelijk terug in en dan blijft het voor het dorp terug in. Ik wil net dat het dorp de winkel kwijtrekken. Maar ja, op een gegeven moment komt er een keuze, dan kent eigenlijk niet meer. En dan mag ik eerlijk zien zelf wezen. Soeboer zucht grutsk, maar ik mij mengde gevoelens waarom op het aanronde Orelier. Je bent net zo'n winkelman en dat merk ik wel heel erg nou van, misschien ik denk wel, ik dingen oors wel matten. Maar ja, het mes snijdt wel twee kanten natuurlijk. Ik bedoel, iedereen hier gewoon kan, dan hinder het dicht hoeft, dat is de ene kant. En de andere kant is wel zo van, ik ga misschien wel fouten maken. Dat moet de kleding ook zelf wel onderzoeken. Klanten kunnen op vreed in het oude magazine teruchten. Dat is om te over het Tamini-winkel. Ja, we gaan natuurlijk ook nog Famke die werkt hier op Teasers, dit bij mijn omheining. Nou, die komt die Teasers gelukkig maar nog helpen om als kleed te maken. En dan de bedrijven, vereniging te bezwargen. En vrees ben ik dan alleen nog voor de mensen in het dorp of moet naar het dorp maken. Wel, iedereen is welkom natuurlijk.